De 13e band in de standaardklasse. Nou, staan er nog wel 7. Eens kijken wie hier als eerste over de kop. Ja, we hebben een auto over de kop. We geven een rode vlag. Een rode vlag. Rood, dames en heren, rood, rood. God, daar gaat dwars. Even kijken hoe het daar met die coureur is die over de kop ging. Ja, daar is er eentje op de kop. Oh ja, rode vlag. Let op de wacht. Hij gaat weer 3-2. Oh, daar staat hij op zijn kop. Ja, oh ja. Bij die man. Dit is een auto over de kop. Hier moest hij nou even op wachten. Drinkband aan de leiding. Hij trekt hem gelijk goed door. En nou kijken of hij knap de bocht uitkomt. Ja hoor, dat gaat allemaal hartstikke goed. Op het tweede en dan trekken op het derde plek. Hey, dan gaat er een rechtdoor. En die verlaat de baan. En ik denk dat het auto van Christian Thijssen is. Rick nog steeds aan de leiding. En dan hebben we nog van Jeroen de Haan in de kielstof. Nou, het is wel lekker dat we even gesproeid hebben, dat scheelt toch in het stuiven. Rick hier nog steeds aan de leiding. En hier staan op de tweede, Mike op het derde. En hier op het vierde plek. En de twee Niels Baardenberg. Aardevaar, Weijden, Rotkaart, Rensweken op de zevende plek. Dat zijn we niet zo geweest van Rensweken. En hij zal alles op alles moeten zetten, want je moet aan het eind van de dag wel genoeg punten hebben om in die halve finale te komen. Doordat het gesproeid is, mag je alleen natuurlijk de buitenkant van de baan. En daar is natuurlijk niet gesproeid. Verder gezellig. Dat we dat straks aan doen. Maar inmiddels rijdt de Rickman voor de rondjes en rijdt nog steeds aan de leiding. Hij is de voorsprong vergroot. De voorsprong vergroot op Jeroen Daan en Mike Dekker. Grote gaten tussen de renners die en Arie en Rensweken nog steeds op een plek die hem niet zal bevallen. Ik heb het nog niet gezien, hij schuift een plekje op. Hij gaat hier aan de overkant. Rustig aan gelijk, 400. Kijk, hier binnen door bij Arie Vlaar die de bocht veel eruit nam. We gaan naar de laatste ronde en we gaan vlaggen voor Rickman. En vlaggen voor Jeroen Daan en Mike Dekker. Bijna alle renners binnen nog één te gaan. Hier is de 122 nu al binnen. 122 van Kevin Knijn. Dan krijgen we aan de start voor de 14e. 202 Jurk Boer, 240 Jos Rol, 301 Dick Knijn, 133 Mike Boots, 156 Wilco van Milligen, 185 Peter Voorsluis, 187 Joost Beers, 104 Geert Singer, 251 Tom de Leeuw, 293 Rudy van Loon, 108